Oh, kijk hier. Oh jongens. Dit is dan eigenlijk wat u wilt. Ja, klopt. Het touwtje uit de brievenbus. Terug naar de televisie dat die zwart-wit was in ieder geval. En Ja. dat we met elkaar op elkaar letten. Dit zijn de Limburgse lintjes voor Limburgers die net een stapje meer doen. En we zijn hier in Heerlen bij Henry en bij Chef. En Henry, jij hebt de persoon waar we naartoe gaan, ik kan zeggen Bob hè, Ja, die Bob, heb je ja. opgegeven. Ja, dat klopt. Ja, omdat Bob een echte verbinder is. Ja, Bob is Bob, dat sowieso. Ja. En hij is gewoon een echte verbinder. Hij wil het vertrouwen van heel veel mensen weer terugwinnen. Het liefst heeft hij eigenlijk dat iedereen weer een touwtje door de brievenbus heeft zoals dat vroeger was. Ja, maar dat is lang geleden hè? Ja, dat is lang geleden. Ja, ja goed, maar ja, het is wel een mooi streven vind ik. Het is wel een symbool voor het vertrouwen onderling van de mensen te vergroten. We gaan naar binnen toe. We gaan naar binnen. We gaan naar binnen. We gaan die kant op jongens. Ja, waar moeten we heen? Naar de derde verdieping. Ja. Ga voor, ja, tuurlijk. Het is echt het vergaderen zijn, zie je. Even kijken. Oh. Goedemiddag. melden bij deze. Oh, ja. Nee, dat gaan we niet doen. Dat is een overval. Volgens mij wat er gebeurt. Mogen we zo gaan doorlopen? Mogen we lopen Ja, of niet? dat Ja? is het eigenlijk Wie is Bob? Dat is Bob hier. Oh, We zitten zo niet te vergaderen. Hè? Ja, Bob moet heel even inbreken. Het duurt maar heel het is even. een hele belangrijke vergadering. Ja, dit is wel in potentie een hele belangrijke Ja? vergadering. Ja. Oké. Ja, Maar we moeten even storen. Mag het of niet? Mogen jullie heel even storen? 5 minuutjes. het gebeurt al. Wij zijn van L1, ik ben Ruud. Goeiedag. Fijn dat we heel even langs mogen komen. Ja, ja, nou ja, fijn. Ook voor de open deur, zeg maar. Ja, Ja. je doet heel erg veel hier in Heerlen. Hè? 2018, 2019 zijn we begonnen met Brunsum Schoon. Dat wij een schoon Brunsum wilden. En dan zijn we als inwoners zijn we daar met allerlei dingen zijn we daar bezig. Nog steeds overigens. En Serve is een buurtgenoot, noem ik het dan maar. En zijn we met allerlei, heel veel initiatieven rondom groen en gemeenschapsvorming zijn we bezig. Ja. Weet u wat uw drijfveer is? U wilt iedereen weer dat touwtje uit de briefbus hebben hangen. Ja. U heeft zelfs, hoorde ik, een tatoeage daarvan. Ja, klopt. Ja. En die kunt u En ook die even wil je laten zien, of niet? Ja, die zit niet. Hè. Niet op de arm of zo, op de... Oh, kijk, hier. Oh jongens. Dit is dan eigenlijk wat u wilt. Ja, klopt. Het touwtje uit de brievenbus. Terug naar de televisie dat die zwart-wit was in ieder geval. En Ja. dat we met elkaar op elkaar letten. Ja. Maar Ja. dat denkt, dit gaat natuurlijk nooit meer werken natuurlijk. Dit gaat wel degelijk werken, want als we zeggen dat het niet gaat werken, dan gaat het zeker niet werken. Dus we moeten ons keihard best doen om dit terug te krijgen. Ja, klopt. Ja. En wij zijn de week voor Koningsdag. Ik ben geen koning, dus ik heb geen koninklijke lintjes, niks. Maar we hebben Hij is het... wel een keer hier geweest. Hij is een keer geweest, Ja, ja. maar ik heb iets wat hij niet heeft. Oké. Ik heb namelijk het Limburgs lintje. Ik weet niet of je dat kent, het Limburgs lintje. Ja, bij deze. Het Limburgs lintje, dat krijgen maar een selectief groep aantal mensen uit Limburg die een stapje meer doen dan de rest. Oké. Die dat touwtje uit de briefbus weer willen hebben, zeg maar. Ja, ja. En Henry schreef ons, en het was zo'n mooi verhaal, Oké. dat je dit Limburgs lintje dubbel en dwars verdient. En dan geef ik hem aan Henry. En dan proberen we altijd zo om hem ook op te spelden, zeg maar. Oei, oei. Nee, hij valt eraf. Hij valt eraf. Kijk eens eventjes, kijk eens. Dank jullie wel. Ja, dank jullie wel. Hey, dank jullie wel. Jij verdient het. Bob, gefeliciteerd. Nou weet je waarom het was. Man. Ja, dit lintje bij Bob is geslaagd. Ken je nou ook een Limburger die een stapje meer zet, die actief is in de samenleving? Bel hem of haar vanavond op. Geef een schouderklopje. Vinden ze erg leuk. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer.